du weet nog vet, maar we willen gewoon zo maar le bien weg daar, le front ook. Ook weer veel, ook weer dat je prenen in van de Louis Groen. Oh nee, zo maar van de Louis Groen daar is dit. Ah, van de Louis Groen daar. Nee, zo maar weer een keer, maar los kan neer waar het is. Ah, maar het is ja. Hoe zien we weer 10 miljoen we gaan niet alleen. Nee, pas rien à faire voir. Oh ha, nee, maar je niet. Nee, we willen toe bescheiden met Alfred, maar leschel neer. Daar is het over. Dat is het gommers. Ja, Prinsen, ja. Oh, wat je mooi gaan doen. Ja, Prinsen, we zeggen wel kijk wie men vraiment. Ja. En dit wil je Peter niet zeggen. Ja, vraiment. Dat moet je gekeken. We hebben zo'n loonje des Amerikanen die hebben nu en liberté trouw boulot. Maar gaan we ons wel nog. Maar ze is kijk nog zo de hoede aan. Met mijn zoon daar voor gewoon allemaal bouwen aan Rogabrissel. Rogabrissel nou trekken. Van mijn school, met mijn school. Als je wilt voor weekend, surtout voor Kelagro, en die wordt weer ja, maar het is als een die ten Peverhanmar genoord, waar een in naar 3 kwartier die niet, als je goed in. Hem kan met dat bepringen. Als je dan nooit. Maar hoe naar Londen, hij weet ja, hij heeft als je ziet je wie werd er is de goed toe. Als je wie ziet trouw dan maar goed zie, leg maar Notel Martin. Je trouw dan hij gaat fago. In het alle bit. Ik heb een minuut terug bij Pini. Meu, arbeid de marha. Ja. Terug, dat babulu. We zijn het staan in travel. U alle weten. U alle. U alle weten, ja. Ja, aku zie na. Dan Peter kan en Guntel. Ja, Guntel ja. Oh, we bisturi oh. Ja. Dat alle bit. Daar. Alle bit. Amahadur ben. Bela bure. Aan in de sequentie de waar goed zie. Bij het rode Londi. De livra. Dat moet een trein met een Nederlander. Ja. Een trein met een Nederlander. En hij deed de Perpignan lees de hoed op in Spanje. In Italië loopt. We sequentie dat je goed zie is. Voor pederen horas a volle e van de Londi te waar. Ah ja. Als je tussen over de rood, van Binnamzer, hoe je ziet, we zien Le Carpol deuren, hoe je ziet, die gaan doet. Maar dan is het over de rood. Van pederen van de land, die pederen van de heer, of zo je wat je kan zetten. Of we stoppen, wat je gewoon stoppen punten. Van land die we je, met van land die wat je kan importeren naar Kuman. Hoe je ziet, wat voor roos, voor gizig, voor een neer, weet je dat na. Dat voor rood, in Montroles. Maar ja, we zien hier bij je gizig. Maar zo wie de vis. Voor een jaar maar hier, waar wordt het Montroles? Ja, zie je? Waar het rode Montroles? Ja. Ben je daar? Nou, wie die oktober? 15 oktober hebben we gereden. Een importante voordeel is penabie dat beprei wa surtout dan die wordt voor weekend, weet je, dan gaan we à Saint-Michel, voor Gellegron. Voor Gizi, we penal. Hoe de zie die had toch? Waar in Landia we zijn. Ja, waar in Landia heeft hij genoemd. En de Willen wie ze ook waar Place de l'Église. Ja. Die zijn hier meer. Hoe de zien is voor zout we zijn maar de goede. Beetje 68. Ja. Beetje 68. Nou, de puntje wie ik gegeven ken, dat komt dat ja. Zouden maar naar leun, en morgen. Hoe de zien ik beetje ken hij de vraiment daar la 22e voor. La 22e ja. 22e ja. Zijn ze president voor je? Nee ja. Nee ja. Waar precies was? Waar precies was? Niet keer in Taturo. Severa niet commencé. Ja, maar je vriend ja. Louis Severa in een landse nee. Ja. De puntje wie je moet is voor gewoon dat je met zo allemaal voor maar rapporten. Ja, dat ging daar ja. Zo een peu zien encore, pas de had ik daar gelonen daar. 3 per aan neer dan daar. Ja. En we waren bedelen daar met in mooi. Lood wist ik waar ze ook mee doen. Ah ja. Ja. Lood wist ik waar ze gaan dan gepresenteerd nieuw om me staan. Ah ja. Bij de livra bij. Ja.
Guia anche spea binam dari antau. Udah sih biasa bermain ke kira mungkin. Non, non. Mida rogi anche spea, misschien zo begin min vita anche spea, ja vi non treal ja. Vi poi se ne over bascule og bascule. Og med var vi da her en 63 février, jusqu'à janvier 63. Jeg døde gullet. Wakke voin rehua skormor, wakke voin summa andua. Pikir andailu da lone skorne va pinna lone. Agi jarjane vi shusha va bistro va. Abi vanam serin deson na mana. Var basku. Ja, ja. Dale bit. Du stu. Ja. Du stu. Jeg var her lone. Jeg går til låne vi stager det her plassen nå til vi sier ja har lånen her på en lag. Sånne her reier som er da har bitte seis det. Ja, ja. Og men vi går til låne der. Ja. Og vi skulle ikke bjørn, vi skulle tilbage her. Ja, ja. Jeg går der apropos priskinta. Ja, da har så kort med mig lade det her. Nej, som er. Det var la bola mør. Ja. Malai der, matisse. Excuse l'anche. Il me scuso per prima le ma te malai 250.000, ma te malai der. A hole bremma. Ja, ja. Og mabrines geniale med der mai på passeva bascule, ma te se vonu butos. Maar het is Petamo minor. Apa ma passine bascule. Ah ben malai med der 10.000 minor. Excuse un ticket. Vendu. Antiche bascule, vi ser dit, antiche bascule, poi si danno al antiche la bascule che verca di poi sta neva. Timo vanno quelle poi stanno neva va punnerra hoi mo so di meia. Perché ma che quelle 300 tragenta. Mi lei magari sì, ma mai la medema te so vono butta, aspettiamo un minio. Ma poi se ne ma lei ne va. Tant. Voilà. Hag ar priz a oa dreuz, petamant priz ar kilo? Adreus. Ja, me calcule se, ma te se ma an eval ma te hevar 600 kilo, ma te here miglior. A ma nisi gene butach ma rabatta de. A pare miglior me augmenteva vris. Dan entrava da let, vi gene kelle da korok. Een merken en een stuk. Ja. Het is immer schwierig. Dan papa en manganese dat je merkt de stuur. Beter een beetje te je. Ja. Beter een beetje te je. We zijn een goede doen golen die man. Ah, roe. Nee, hij werd er nodig de koers. Voor dan. Ja, ja. Voor dan. En dan kan je gewoon bij een paar gorren en bon, mais elle a demandé ce que j'ai dit. Ah non, j'ai vu tes taureaux. Bon, mais là, en air, je paye 23,50 le kilo. C'est le vernugen à kilo et qualité air. Classement air, Europa, air, O, P. Måste vara samman. Nu Var också. Var också. Och jag. Var det går normen. Väntra från. Trillur var nugen. Och gillar var o. Vi ska kimmer dollar var nugen. Ja. Men jag gav nog då RC. Och kille. Han i tosta så en o och gille så en R. Och men som klasse där och då när hela med där ros ventro din trillor var nugen vi då vi pepini. Ja. Ja le. Och då en klasse där med makibitsi. Vi ska bara ha ner med kinna då. Ja, dan. Jag skjuter. Vi skal gå til hvor du nån der glas låner in. Har du noe som her? Ja. Parce que bien det versa. Vi Bertulo en av Porsche byrå med labora sammen.
Parce que de biohververing hola med det men med så med ben ma wahadid la med det eran ke reding pe samang ke seruk. Petamo ke wahadid. Ai parti equit. Mi makedi ni beda verse. Non. Ma vuoi che vedo? Ma che vedo da Ah. Guru wi eva grumpet. Ja. Bah, Ben men mi golle asi. Per variare 3 kilo. ja. 3 kilo var 350 kilo. 35 000. Ja.